Check dan, je kijkt naar 101 Bas. Lijp is in de building. En zijn album Levensles komt er binnenkort aan. En die man is nu hier. En hij gaat dat ding doen. Je weet wat we doen, man. Ha? Levensles is onderweg. Het heeft een beetje lang geduurd. Maar ik maak het goed met jullie. Free Essen in Nador. Free Ayaraki in Belgique. Vergeet jullie sowieso niet. Ha? Ha? Ja. Ik heb een stek in mijn jas, hij gaat snel. Heb jongens met kans in het veld. Heb een scheid, zet de shit op het spel. Worden gepakt of flikken het wel. Of je wordt geklemd bij douane. Met assie en heel wat geld. Maar dan ben je zo weer buiten. Want het leven hier gaat veel te snel. Ha? Ik heb 5 in de wacht. Ben met iemand die moet wachten op een vracht. Je denkt nog steeds aan een motor. Nou, ik denk meer aan een jacht. Mijn plannen zijn groter. Mijn vorige plan was een grap. Is wel gelukt, maar ik denk nu aan meer. Heb van fouten geleerd. Ik ben hard, ik ben hard, ik ben hard. Dacht je dat je mij kon breken? Shit aan mijn hoofd, kan niet blij optreden. Die flikker haat dood op je naam. Maar komt je op straat alsnog box geven. Alles wat ik draag is merk nu. Iedereen om me heen staat sterk nu. Bel Jack, jij rek, er is werk nu. En alles wat ik draag is merk nu. Minder praten, meer doen is de motto. Noem iemand die het doet als de mokro. Was klein, werd vroes voor een lotto. Heb je geluk, pak vroes door een lotto. En het lijkt wel soepel, maar één verkeerde move en je zit in koepel. Boys willen goud, fuck in boedel. Willen binnen zijn, net als jou in boedel. IBH kent de namen, bekend op de straat als het beste kraampje. Tranen van geluk zijn de beste tranen. Maar hier zie je bloed en zweet. Zie mijn ex haar als een slet gedragen. En ooit is het goed geweest. Ja, ooit had ik heel veel vrienden. Maar nooit was het echt compleet. Want niemand van hun kon mij helpen. Ja, ik had pijn, maar zij hadden hetzelfde. Dus ik was alleen als ik jaagde. Maar was wel met hun als ik telde. Weet nog dat mijn moeder vertelde dat niemand je steunt als het hun niet gaat steunen. Jij hoeft geen klimrek te zijn. Bouw op mezelf of op niemand te leunen. Niemand. Lijpen. Huh? 101 Bas, man. Hou je familie dichtbij. Mensen gaan gewoon dood alsof het niks is deze tijd. Huh? Emira, rest in peace. Afghaan, rest in peace. Huh? Richie Beats. Paar shows in mijn mail, maar ik ben nog aan het zoeken. Jongens om me heen zoeken geld en willen shooten. Ik zoek de juiste afslag, maar ben al op mijn route. Ik weet nog die tijden dat we stresten om een boete. Dat we dingen moesten doen, waarvoor we moesten boeten. Nu sta ik op de set met dure schoenen aan mijn voeten. Ik was in de hoed, ik wist niet meer wat ik moest doen. Niemand die om me vroeg, maar nu kom ik als geroepen. Groepen zijn verspreid uit elkaar of zitten vast. Zit je liever in de kook, of toch liever in de hash? Zit je liever in de goot, of toch liever in de klas? Mohim, zorg dat niemand je verrast. Ze zien alleen je lach, maar niemand ziet je last. Ze zien je liever dood of ze zien je liever vast. Schiemen op je doos, stop geen brieven in je tas. Wat zijn ze echt broke? Dan schieten ze voor chance. Jouw geluk is niet de mijne, ik heb zoveel zien verdwijnen. Breng gewichten rond in trainen met een leppie op je schoot. Val niet op, want deze tijden is iedereen op bewijzen. Maar dat bewijst alleen dat jij niet weet met wie je loopt. Huh? En domme jongens worden grijzer. Doen alsof ze draaien, maar zijn eigenlijk gesloopt. Ik kan niet leven in die joke. Nee, want dat jij het echt gaat maken heeft niemand je nog beloofd. Wanneer heb jij je moeder voor de laatste keer een kus gegeven? En je vader voor de laatste keer omhelst? Wanneer heb jij je brada voor de laatste keer gebeld? Om te vragen hoe het gaat in plaats van vragen om zijn geld? Wanneer heb jij je moeder voor de laatste keer een kus gegeven? En je vader voor de laatste keer omhelst? Wanneer heb jij je brada voor de laatste keer gebeld? Om te vragen hoe het gaat in plaats van vragen om zijn geld? Wanneer? Ademnood en shit, man. Lijp is binnen, probleem. Vuur? Huh? Zeg die jongens weer dat ik er ben. Woe. Hou je bitch thuis. Mijn connect zit vast in moro, ben hem doeig, het is laat. Ben met dieven die niet praten, zijn op doekoe als je slaapt. Ben ik even skeer, dan is het boeiend wat je maakt. Ben te lang weg van huis, als mijn moeder om me vraagt. Huh? Ik laat je niet zien wat we doen. Heb ik geen oor voor je shit, dan verdient het niet goed. Ze zagen niks in mij, dan zien ze niet goed. Ze zagen me van dichtbij, maar toch zien ze niet goed. Maar ja, je weet, ben oké, ik ben real, hou het straight. Fuck je mattie als die zegt dat hij dingen van me weet. Want hij roddelt over mij, ziet me groot maar wil me klein. Maar normaal, omdat hij geen dingen op me eet. Ze vragen rijbewijs, heel wat bewijs maar dat ik reed. Speel die spellen maar met mij, ik speel die spellen met je mee. Ik was niet eens verzekerd broer, vraag sheep hoe we deden toen. Per dag spend ik al weken groen, roeien, maar ik weet niet hoe. Want die belasting van mijn waggie is betaald. Vraag me niet wanneer ik kom als je me never hebt gehaald. Ah?
En hij denkt waarschijnlijk ook, fuck mij. Meeting met mijn label, slecht geslapen, ben niet op tijd. Ze hoorde lijpen, maar die nu is heel je blok lijp. Ik geef geen fuck, omdat ik geen fuck krijg. Ik was al fly, laat staan als ik opstijg. Ik kan je zeggen dat ik niet meer op mijn kop krijg. En voor een show nu een kop krijg. Snap je? Ik kan je zeggen dat ik niet meer op mijn kop krijg. En voor een show nu een kop krijg. Lijp. Ha? Check die nieuwe clip van Eerst die Hoofdpijn. Is ook online. Levensles is onderweg. Nu of nooit is onderweg. Rotjoch, thanks. En al mijn fans die me nog steeds steunen. Love voor jullie. Wow, dat moet sowieso veel energie gekost hebben, man. Lijp is alleen maar vuur. Ismo in de back. Je weet hoe we het doen bij 101 Bars. Het is alleen maar love, man. Easy. Woe! Sharon en Maxi in de back. Even kwartier.